allemaal, hier even een berichtje van mij. Ja, we zijn allemaal terechtgekomen in een hele moeilijke, lastige tijd. En ik wil tegen iedereen in Venray en omstreken zeggen, ja, let goed op jezelf, let goed op elkaar. Maar probeer ondanks alles er ook voor jezelf toch nog ja, het beste van te maken en ook af en toe nog iets leuks te doen. Ik merk dat ik zelf ontzettend veel plezier haal uit het maken van mijn dagelijkse wandelingetje. Die frisse neus die je mag halen. Let daarbij natuurlijk wel goed op die 1,5 meter afstand. Maar kijk vooral eens goed om je heen en die mooie omgeving waar we hier met z'n allen wonen. Want Venray is prachtig. Maak er ook eens een foto van. Dat vinden bijvoorbeeld de oudjes leuk. Ik stuur mijn foto altijd naar mijn ouders toe. Die genieten dan zeg maar op afstand toch een klein beetje mee ook van mijn wandelingen, mijn frisse neus. En er is nog één groep die ik ook een extra hard onder de riem wil steken. En dat zijn alle mensen in het onderwijs. Ik zie en merk dat die ontzettend hard aan het werk zijn om alle kinderen ja, toch van zo goed mogelijk onderwijs te voorzien thuis. Niet altijd even makkelijk, maar ik vind dat ze het fantastisch doen. En ook tegen de kinderen wil ik zeggen, hou vol. Ja, jullie merken hoe fijn het nu is om toch naar school te gaan. Maar weet ook dat dit hopelijk snel weer voorbij gaat en dat je dan elkaar, je vriendjes en vriendinnetjes weer kunt zien. Nou, zet hem op allemaal, hou je taai en ik hoop dat ik heel veel van jullie in de nabije toekomst weer in het echt mag zien. Oké, hoi hoi. Lieve ouders van Montessori School Venray. Ineens waren we gesloten. En moesten jullie thuis onderwijs geven. Zomaar, zonder voorbereidingen, ineens. Een pakketje werk. Een begeleidend briefje. En dat was het dan. We hebben al laten weten hoe trots we zijn op alle kinderen. Die thuis zo goed hun best doen. Ook hebben wij zelf al de nodige complimenten mogen ontvangen. Dat we het zo goed geregeld hebben. Maar dit bericht is voor jullie. Alleen voor jullie. En speciaal voor jullie. Want zonder jullie is het thuisonderwijs niet mogelijk. Want zonder jullie kunnen jullie kinderen deze onwerkelijke tijd met thuisonderwijs niet doorkomen. Want zonder jullie zouden wij ons werk nu niet goed kunnen doen. Want zonder jullie zouden jullie kinderen er nu alleen voor staan. En daarom zeggen wij bedankt, lieve ouders. Van Montessori School Venray. Bedankt voor de samenwerking. Voor het ophalen van al het werk. Voor jullie geduld. Voor het lezen van al onze berichtjes. Het sturen van die leuke foto's en filmpjes. Voor het werk wat jullie voor jullie kinderen en voor ons doen. Wij hopen jullie allemaal heel vlug weer te zien. Samen met jullie kinderen. Op onze mooie school. Bedankt. Blijf gezond. Tot gauw. Liefs van ons allemaal. De laatste decennia zijn wij vooral bezig geweest met ons materieel te verrijken. En daar is natuurlijk op zich niks mis mee. Het leek alsof we de menselijke maat kwijt waren geraakt. We moeten allemaal sneller, mooier, groter, hoger en verder. En dat gaat, zoals we de laatste tijd zo vaak ervaren, ten koste van de natuur en niet te vergeten van mensen. De vluchtelingen en kansarme mensen in lage lonenlanden, zoals de kledingindustrie in Bangladesh, in Madagaskar de mica-industrie en in India onder andere de medicijnindustrie. Wereldwijd worden alle mensen direct of indirect getroffen door dit meedogenloze coronavirus. En juist de meest kwetsbaren in de wereld worden het hardst getroffen. In het begin zei ik, het leek alsof we de medemenselijke maat kwijt waren. Maar Rijk en ik zijn zo verheugd dat het leek, want wat zien we nu? Onze helden in de zorg, direct aan bed, de mantelzorgers, de mensen die het ziekenhuis schoonmaken, de politie, de chauffeurs, de vuilnismannen en de politici. En nog veel meer mensen zijn dag en nacht bezig om mensen te helpen. Deze helden maken veel meer uren als gewoonlijk. En ze maken dingen mee die ze normaal gesproken niet meemaken. En ze gaan maar door, soms zelfs ten koste van hun eigen gezondheid. Het gaat niet meer om geld verdienen, het gaat om mensen helpen. Wij hopen dat we weer snel terug kunnen naar een fijnere manier van samenleven. Maar hopelijk niet op dezelfde manier als voorheen.
Hopelijk met meer oog voor elkaar. Niet alleen hier, maar ook verder weg in andere landen. Hopelijk geen America first, maar de wereld eerst. Laten wij, nu we zo teruggeworpen op onszelf, vooral vertrouwen hebben. Vertrouwen hebben in onze eigen veerkracht. Vertrouwen in ons diep gewortelde medemenselijkheid. Van uiterlijke materiële rijkdom naar innerlijke rijkdom. Samen delen, samen leven. Wij wensen in ieder veel kracht en steun in deze zo ongewisse tijd. Moeder Teresa zei ooit, het belangrijkste woord is jij. Beste mensen, graag steek ik als voorzitter van VPTZ Noordelijk Noord-Limburg alle mensen in de terminale fase en hun naasten een hart onder de riem. Het motto van de VPTZ is: niemand hoeft alleen te zijn in de laatste dagen en uren van het leven. Helaas is de harde realiteit van de coronacrisis dat het nu soms niet anders kan. Hoe onmenselijk, moeilijk, bitter en onrechtvaardig. Daarom willen wij middels deze boodschap vooral kracht geven aan ieder om hiermee om te gaan. Als bestuur van de VPTZ werken we hard om te zorgen dat onze vrijwilligers getest kunnen worden en dat we beschikken over hulpmiddelen, zodat we onze werkzaamheden kunnen hervatten. Zodat de vrijwilligers in situaties waar dat mogelijk is er weer voor u kunnen zijn. Dat blijft de drijfveer voor de vrijwillige palliatieve terminale zorg. Ik wens u nogmaals veel kracht en samen komen we hier doorheen. Beste mensen uit Venray, vanuit India, Kerala, India, wil ik niet alleen alle Venraynaren, maar alle mensen wereldwijd die betroffen zijn door de coronacrisis een hart onder de riem steken. Het is ongelooflijk wat er op dit moment aan de hand is. Wij zijn dagelijks in contact met deelnemers van ons van heel de wereld. Wij krijgen met wat er allemaal gebeurt. Veel van hun woning slopenwijken. Er is aan social distancing natuurlijk niet te denken. Wij proberen zoveel mogelijk van die mensen te ondersteunen zo goed als we kunnen. Eén probleem hebben we hier in India in ieder geval niet. Dat is een tekort aan wc-papier. Hier wordt gewoon gemaakt met water. Maar dat is op veel plaatsen natuurlijk ook weer een probleem, want er is geen water. Ik wil iedereen van harte bedanken die zich inzetten in de zorg. Maar niet alleen die mensen. Ook de mensen die ervoor zorgen dat er schoon drinkwater uit de kraan komt, in ieder geval in Nederland. Elektriciteit is, dat er genoeg te eten is. En ik hoop natuurlijk dat als deze hele crisis is voorbij is, dat we er ook wat van leren. Dat we samen de wereld op gaan bouwen. En misschien iets anders als hier was. Een wereld waar deze keer iedereen met telt. Heel veel groeten uit Zuid-India. Haaien.